Eindhoven! Ja, we nemen ons lauwe markt nu. Dat moet kennen toch? Ja. Ja, je hebt een pescarionties. Ik heb een pescariontje gekocht. Hé, maar ja, dat moet je maar. Zeker weten. Ja, maar we gaan hier komen rennen, hoop ik. En jou ik, maar jou heb geen echte klompen. Je bent benepperd. Ja, Waarom heb je benepperd? beter voor mijn voeten. Oh. Ja. Goeie. Goeie. Ik wil wel een friske droge was. Zullen we maar even jas wezen, joh. Ken altijd. Maar wat zoek je? Wat is dit? Dit is een Friese turfreker. Nee, die Dit hè? klomp. De klomp. Ja. Dat is een grenzer. Ja, we hadden een verkeerde klomp bijna. Ja, in de een zit klomp. Ja, maar als je, die slijmen mij iedereen mee, hè? Dus die ene keer dan hebben we de Friese klomp, de andere keer dan hebben we de grenzer. Ja, maar Bonifatius die komt eronder, hè? Dat is zeker even een verzwaring. Simmer in Friesland. Wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Hilkema en Haima.